Welkom bij de, moet ik even kijken, de 33e aflevering van Beleef Kerkrade Televisie. Beleef Kerkrade Televisie, verzund in het Socioproject in Egelsen. Verzund niet van Uxheim met deze aflevering, want het Socioproject besteedt 50 jaar. En dan kunt een feestweekend. En daar je straks nog over aan. Wij kunt u alle nu heren. Het werd wel een hartstikke leuke uitzending. Voor ontvangen direct Claudio Di Leonardo en Wil Hakens over de reunie van het gymnasium. Lydia Hoogman en Peggy Withag over ondernemen aan het Carbonplein in Kerkrade West. De Guido Dieteren kunt langs. De Maestro, wist al wel, en de European Pop Orchestra. John Engelen, Birgit Jansen en gastsprekers over wijkpreventie in Kerkrade Noord onder andere. Jo Kremers, Marcel Lichter en Jan Jonge vertellen ons alles over het Socioproject en de 50ste geburtsdag. Jan Jonge hier dus nog een rondleiding door het Socioproject. Dat kent natuurlijk van al onze afleveringen. En voor beginnen zo meteen met Patrick Henne. Of Hene, ik moet hem nog vragen wie me dat uitspreekt, over het Drielandenfeest. Dat werd de 33e aflevering alweer van Beleef Kerkrade Televisie. Veel plezier allemaal. Want binnenkort het Drielandenfeest. Ik weet niet, is het Drielandenfeest, maar weet het niet. In de grensregio bij mij dus is Patrick Hane. Hallo. Van de Stedtenregio. Zal ik het juist? Ja. Moeten we Hollands, moeten Duits? We kunnen graag Nederlands praten. Nederlands praten, we gaan Nederlands praten. Vertel, wat is het Drielandenfeest? Het Drielandenfeest is een aanbod om laagdrempelig en op een vrolijke manier de burgers in de regio en in de directe grensstreek te tonen wat er grensoverschrijdend allemaal speelt aan projecten en initiatieven om het dagelijks leven een beetje makkelijker te maken hier. Ja. En het is dus, daar zitten meerdere aspecten aan. Ja. Cultuur, gezelligheid, maar ook het leven ja, juist. wat draaglijker te maken met elkaar. Ja, we willen... En dan ook nog grensoverschrijdend. Dat is tegenwoordig natuurlijk een heel ander begrip geworden. Maar... Dat maakt het alles niet makkelijker. Maar nu is het wel bijna letterlijk, hè? Grensoverschrijdend. Ja, want deze keer, we doen het feest nu voor de derde keer. Eerste keer was in Waals, de tweede keer in Plombier. En nu zijn we aan de Duitse kant, in Herzogenrath, maar in de buurt van de grens. En daar willen we dus tonen wat er in het gebied van gezondheidszorg, zekerheid, samenwerking, grensoverschrijdend onderwijs en verschillende andere aspecten nog, energie, wat er allemaal aan projecten gebeuren en wat er nog gepland staat. Ja, en dat alles natuurlijk een beetje vrolijk, dus met ook een kinderprogramma met een culinair aanbod. En een bühne met een trinationaal muziekaanbod. Ja, hartstikke goed. En dit is in Herzogenrath dan? Dat is op de 25e mei van 13 tot 18 uur is dat in Herzogenrath Ferdinand Schmeetsplatz. Ferdinand Schmeetsplatz. Ja. En wat is de Stedtenregio voor de mensen die dat nog niet weten? De Stedtenregio is een samensluiting van 9 gemeentes, 9,5, want de stad Aken zit er in bepaalde dingen wel bij. Van 9 gemeentes van Baasweiler in het noorden tot Monschau in het zuiden, rondom de stad Aken, zeg maar. En neemt vooral functies waar die te klein zijn voor te groot zijn voor een enkele kleine gemeente. Ja, op die manier. En eens even kijken, je zei net iets over het programma. Kan je al wat vertellen daarover? Wat voor artiesten komen er? Wat kunnen mensen aan gezelligheid verwachten? We beginnen om 13 uur met begroeting door de moderator, Paul Hulskens, als het klopt, als het kan. Als die meedoet. Dan zullen we om 14 uur een panel hebben met een minister aan de Duitse kant. En zelfs nog burgemeesters, Petra Dassen-Hoeze aan de Nederlandse kant en Roel Wever aan de Duitse kant. Dr. Van Daviaan als gastgeber.
En nog Städteregierungsrat Grüttemeijer, die staan er allemaal bij en praten over grensoverschrijdende samenwerking. We hebben verschillende bands. We hebben een zangeres uit Liège. We hebben de Lederhosenlegata. Oh ja. Die is denk ik die hier uit de buurt. Ja. We werken hecht samen over de grens. En ik werk ook graag samen met de dame uit Herzogenrath die daar het eventmanagement doet. En die heeft goede contacten ook naar deze band toe. Rocking Revival Band is volgens mij de opener. Dus we hebben een goede mix, hoop ik. We zullen ook nog een beetje dance act zien. En lekker eten nog, lekker drinken? Lekker eten, lekker drinken. Ik werkte nog aan Nederlandse en Belgische biertjes naartoe te krijgen. Maar we zullen in ieder geval een goed aanbod hebben. Ja, Horduc kan je nog erbij betrekken. Ja. Daarom, met die werk ik nog. Maar kijk, daar zit je al bij de samenwerking. Hebben die een vergunning om in Duitsland bier uit te dienen? Kijk. Moet ik nog achteraan. Daar hebben we wel samenwerking, maar grenzen hebben we nog steeds. Hè? Ja, dat wel. En ik werk dus nu binnen de Städteregion voor een vereniging, de werkgroep Charlemagne Grensregio, Arbeidsgemeinschaft, dus de afkorting AG Charlemagne, waar het erom gaat dat aan de grens de overheden samenwerken om het leven een beetje makkelijker te maken. Daar zit de Deutschsprachige Gemeinschaft Belgisch zit erbij, Parkstad. Stadsregio Parkstad Limburg met nog de steden Heerlen en Vaals ook nog eens extra erbij. En aan de Duitse kant Stad- en Städteregion Aachen. Ja. En daar werken wij. Ik heb ook collega's bij de Parkstad. Werken we heel hecht samen. En dan komt er onder andere zoiets eruit dat wij met al dat wat wij de hele dag doen ook eens naar de burgers toe willen stappen. Ja. Dat we niet alleen administratieve achterkamerclubjes zijn, maar dat we iets doen om het dagelijks leven te verbeteren. Ja. En dat dagelijks leven verbeteren, dat gaat ook vooral natuurlijk om de verschillen die dan waar mensen mee geconfronteerd worden als ze in de regio bijvoorbeeld aan de ene kant wonen, aan de andere kant werken. Ja. En wat hier natuurlijk heel veel voorkomt. Ja, daarvoor hebben wij dus... Ja. Het gaat erom de mensen die informeren, maar tegelijkertijd te onderhouden. Dus we hebben een programmaatje eromheen. Maar er zullen ongeveer 25 organisaties staan. Aha. Onder andere bijvoorbeeld de Grensinfopunt, Service Grensoverschrijdende Arbeidsbemiddeling. Ja. Samenwerkingsverbanden in het gebied van gezondheid of zekerheid. Ja. En natuurlijk kan je daar ook alleen maar naartoe om een beetje toeristische informaties te halen. Een fietskaart van de Städteregion bijvoorbeeld, kan allemaal. Maar je krijgt daar op één dag en alles gratis natuurlijk op één dag. En met een beetje vermaak krijg je een compleet beeld over wat er in de regio en in het gebied van de Dreiländerpunkt zo speelt. Hartstikke mooi. Geweldig initiatief. Ja. En leuk dat u hier was uit de Städteregion. Ja, hartelijk bedankt. Om hier te vertellen op Beleef Kerkrade Televisie. En natuurlijk voor alle lu die kijken. Jut, het weekend van 25 mei, dat is een zondag? Zaterdag. En zaterdag 25 mei. De hele middag op de Ferdinand Schmidtsplatz in Herzogenrath. Hartelijk bedankt. Welkom, speciaal woord voor de mensen die gaan wonen, bijna aan het wonen zijn. En ik wil in ieder geval beginnen met iedereen te bedanken voor alle bijdragers die daarvoor nodig waren om dit op te pakken en op te lossen met elkaar. Ja, dankjewel Mark. Eindelijk is het zover. Hier hebben we natuurlijk met z'n allen heel lang op gewacht, met name de omgeving. En we hebben gezocht naar een goede partner daarin, nadat we het pand hadden aangekocht. Die goede partner hebben we gevonden in Wonen Zuid. Wonen Zuid heeft dat uitstekend opgepakt, een heel mooi resultaat neergezet. Waarvoor in ieder geval dank en complimenten richting Wonen Zuid. Het sluit perfect aan bij ons woonoffensief, wat we als gemeente hier, waar we voortdurend mee aan de weg aan timmeren zijn. Dat vieren doen we natuurlijk ook met de nieuwe bewoners, die we van harte welkom willen heten. En daar hebben we nog een kleinigheidje voor, iets wat we heel graag samen zouden willen aanbieden. Dus ik wil de nieuwe bewoners, zou ik heel graag
naar voren willen halen. Iedereen heeft lekker zijn eigen kamer. Het is gewoon lekker ruim. We hebben heel veel achter de rug de afgelopen jaren. En dat is echt een geschenk waar we echt heel erg blij om zijn. Ja. We vinden het geweldig. Het is lang geduurd. Maar dankzij de goede inzet van de gemeente en alle betrokkenen is het allemaal heel mooi geworden. Dus dank u wel voor alles. Ja. Vooral natuurlijk de afgelopen periode hadden in de kranten kunnen lezen een reunie op Rolduc. Een goede reunie van rolluciërs die al het ouder zijn, zoals we het zo maar zeggen, en tot en met het schooljaar 73, meen ik, eindexamenjaar. Maar er kunt ook dit jaar een reunie voor de jongere generatie. Jongeren dan ook wel enigszins tussen aanhalingstekens, want er zijn ook al het ouder bij. En de organisatie is nu te gast bij Beleef Kerkgoor Televisie. En ik kijk uit dat ik het uitspreek van Claudio Di Leonardo. Een prachtige naam natuurlijk van de Kerkgoortser. Dat kan ze zeggen. Hij is in de organisatie van de reunie in november. En Norwiel Hakens is niet in de organisatie, echt maar wel oud-docent, LO-docent en enorm betrokken nog bij het wel en wee. Van Rolduc, van der Wien bis aan alles wat zich daar afspeelt. Ja. Heren, welkom. Dank u. Vertel eens, wat werd dat voor een reunie in november? Wat werd dat voor een reunie? Het werd qua opzet iets anders dan de reunie van Rolduc 1. Ja. Omdat zeg maar, de oudere garde die tot en met 73 had ervoor gekozen om het over 2 dagen uit te spreiden. Ja. Waaronder ook de boekpresentatie van Lodewijk van Dijssel is geweest, op de Kleine Republiek. Ja. De reunie van nu in november, voor de jaargangen van 73 tot 96, werd angst voor opzet, werd uitgespreid over in de Samstig, beginnend rond de klok van 2 uur tot 's nachts 1 uur, omdat de dynamiek van die groep angst is. Ja. De oude garde, dat waren eigenlijk allemaal studenten die vanuit heinde en ver op het internaat zaten. Ja, intern, ja zeker. Dat intern zaten. Natuurlijk, ja. En vanaf 73 is het veel meer dat de kinderen van Heijerum, want toen zat Schat Kerkgoor, maar dat is eigenlijk Egelser, dat wordt toen nog Egelser, met het fietsje naar Rolduc gingen. En dan soms nemen en dan hij naar de plaatselijke voetballerij. Ja, dat was een streekgymnasium. Ja. Toen de tijd, en dus die dynamiek werd en is angst. Dus het werd eigenlijk een groot samen zijn en een weerzien van. En het ophalen van allerlei anekdotes, waarbij de Roma-reis natuurlijk wel centraal stond, want dat is iedere keer hetzelfde. Ja, nou ja. We moeten er enge restrictie aanbrengen. Oh. Voorhand afgelopen maandag vergaderd en had gewoon verschillende telefoontjes gehad van oud-leerlingen. En die sagden, ja, wat is dat nou voor onzin dat vuur niet mogen komen. Oh, bij de reunie van een paar weken geleden? Ja, nee, maar we kregen nu waarom die reunie van hun. Ja. Toen had ik gezegd, het is namelijk zo dat de grens die we gehad hadden met 2000 of van 96, ik weet dat er dus nu een aantal mee gebeld hadden, die zijn van 99 en van 2000. En toen hadden we beslist om te zeggen, jongens, degenen die eindexamen gedaan aan het gymnasium op Rolduc zijn allemaal uitgenodigd. Vandaar dat het dus verlengd is. Ja, precies. Dat is duidelijk. Ja. Het werden allemaal gymnasiasten. Ja. En wie komen er veel? Ja, de verwachting is dat we rond de 400 gasten mogen ontvangen. Dat werd een behoorlijk evenement dan. Dat werd een gezellig samen zijn. Binnen de kloostermuren. Ja. En zo'n reunie, kennen ze al het zagen over het programma of is dat nog alle nieuw? Op hoofdlijnen zal het programma nu, wie het nu uitziet, wat we met de werkgroep aan besproken, is dat voor rond een uur of 2 de gasten kunnen ontvangen. Onder het genot van een kopje koffie en een stukje vla. Dan zal er klassikaal of
per jaargang of per 2 jaargangen een team samen zijn, zie je. Dan is er tussen pakweg 5 uur en 7 uur 's avonds een diner voor iedereen. En vanaf 7 uur tot 1 uur 's nachts zal er een discoavond-achtige omgeving ontstaan. Waarbij we bij de get ouderen onder ons ook een stilteruimte kunt inrichten. In de verloren zone, dus voor wat het waard is. Ja, ik snap het. Er zijn al enorme verschillen. Maar de disco af en toe natuurlijk wel. En Ming ziet dan wel legendarisch. Absoluut, absoluut. En of op de Schulplein met de Wormtaler en dat soort dingen. Dat zijn toch legendarische avenuwen. En Joep Koekenkamer. Ja. En we hadden natuurlijk ook, dit is natuurlijk ook, had ook een bepaald bereik natuurlijk onder de lui van Parkstad, dus ze kennen zich nog maar op je even. Absoluut. Ze kennen op de website www.reuniereluc.nl staat alle informatie. Er staat alle informatie en we hoffen natuurlijk op zoveel mogelijk deelnemers. Wieveel zijn er enig in totaal? Wieveel leerlingen zijn er en die ziet dan? We voor het spectrum afdekken 73 tot pak een B 2000. Dan praten we over een potentieel van ongeveer 2000 man. 2000 leerlingen. Nou, dan is het toch al een behoorlijkheid. En komen er nog speciale gasten? Zie je ze nu al een beetje lekker met kennis maken? Wat speciale gasten oud-docenten. Ja, dat is namelijk, dat is mijn taak meestal. Ja. Omdat ik van bijna alle docenten had ik de e-mailadressen. Die hadden gemiddeld dus ook allemaal bescheid gegeven van dat ze dit van plan zijn om te doen. Maar voor er al, die hadden zich al afgemeld. Maar er zijn er heel veel die zeggen, oh dat is wel leuk. Ja. Daar steeds er net op bestel wie jong die docenten waren toen. Sommigen. Ja, dat was ook een sterke punt van de Luc. Hè, dat we eigenlijk een ganz jong team hadden, want die ouderen die voelen weg en dan komen ze meteen. En de gemiddelde leeftijd die worden dus in 80 wordt dat dus rond de 35 jaar. Ja. Ja, en dat en we houden uiteraard houden we voor het grote vuurdeel dat we dus een aantal docenten houden die het ziet houden en die dan ook priester worden, wie Paulsen, Hafmans en noem ze maar allemaal op. En alle leerlingen worden dus ook bezocht op de brugklas. Alle nu. En het wordt het schöne dus als ziet, wanneer we dan vergadering houden, hoe te krijgen we te horen. Die had het moeilijk heen, want die had geen studeerkamer. Of die moet door en die had dus 2 zusjes of die had 7 kinderen. En die dingen die moeten al, dus verwoesten van de leerlingen eigenlijk alles. Alles wordt ze. Ja. Maar wat ik me wel nog kan herinneren, zijn al die jaren op Luc. Ja. En dat geldt denk ik voor de meeste leerlingen. Dus meldagavond nog een beetje door had en dan had voor welke datum wordt allemaal? 9 november. 9 november, geweldige Zaterdag, reunie. 9 november. Je bent een groot evenement, de Kerk in, ik zou het kunnen zeggen. Absoluut. Voor zoveel luwen bijeenkomen. Heel veel succes. Dankjewel. Dank, bedankt dat er hij wordt. En we zien dus binnenkort weer. Ja, oké. Super, dankjewel. Bedankt. Naast de wethouder, René van Drunen. Jij vindt het ook een belangrijke actie vandaag. Ja, heerlijk. Ik ben, goed. We zijn allemaal trots op onze stad en we zijn ook allemaal blij als we een beetje de rotsen kunnen opruimen. En heel leuk is dat zoveel mensen bezig zijn om deze stad schoon te houden en schoon te maken. We gaan ons best doen. Hè? Ja, nee, daar ga ik ook vanuit dat jullie je best doen. Goed zo. Maar en jij gaat ook helpen? Ja, tuurlijk ga ik helpen. We hebben hesjes klaar liggen, dat jullie zichtbaar zijn. Moet niet, mag wel. Handschoenen liggen klaar. Ja, ik zou zeggen, greep het maar. Dus dank jullie wel. Ik steun hij net voor de Patrick, hoor. Jo, morgen je. Versteunt hij waarom, hoor? Versteunt er waarom, maar waarom een jaar geleden? Een jaar geleden en dan jutter wel een vuur. Voor junter een vuur, versteunt nu een jaar. Dus vorig jaar worden alle eerste maal. Ja, en we doen nog wel een jaar weer. En wie wil u doet u met een keer aan de opschooldag? Van zo'n Jan Stolz, 107 maanden aan zich aangemeld. Over niet gedaan en zeker niet met de weersverwachting. Ze zijn de haan, daar zijn ze bezig. Hij junt verstarten, junt van alle wiedelen in de stad. Ja.
Dus hongerts even, lu als Kerkrood, doet u mee aan het opruimen van de stad. We zeggen immer, het is erg dat het nodig is, maar het is ook zo dat u de handschoen letterlijk oppakken. En we dragen ook een steentje bij. Zo is dat, zo is dat. En dan zie je dat u samen junt en dat is schön dat we samen kunnen pakken. Klasse actie. Voor jullie aan de slag. Wunderbar, merci, merci. Ik zit hier naast de grote meid, Aisha, en die heeft net ook hard gewerkt. En je hebt wel een hele zak met afval verzameld, toch? Was het zwaar? Zwaar werken? Maar wel heel goed dat je meegeholpen hebt vandaag, hè? En dan heb je natuurlijk die boterhammen hartstikke verdiend, hè? En ook nog een boterham met kaas. Het kan niet beter. Smakelijk eten. Goed gedaan. Ondernemen in Kerkgård is een uitdaging, zullen we maar zeggen. Natuurlijk is het een gemütliche stad, waar veel te doen is, maar al weet ook dat in een winkel is niet immer even eenvoudig. Maar wenn ze een has, dan is het wel schon om te doen, denk ik. En daarvoor gaan we twee dames eelanen uit Kerkgård West. Je verkallen over ondernemen aan het Carboonplein. En dan hier zich van harte welkom Lydia Hoogma van Puur Lydia. Hallo. Hallo. En Peggy Withag van EEF. Nou ja, wat dat betekent, dat je voor aan huren. Hartelijk welkom. Dankjewel. U hadden je chef aan het Carboonplein. Ja, ik aan de Uggerstraat. Aan de Uggerstraat. Ja, ik ook aan de Uggerstraat. Oh, kijk, nou ja, dat mag. En zelfs twee chef toch? Twee zelfs? Ja. Nou ja, vertel eens welke. Nou, ik ga bij Gerrit Antiek en Allerlei. Dat is een winkel in hele exclusieve, leuke tweedehands spulletjes. Het is geen kringloop, het is echt een exclusieve kringloop, samen. En doorheen er, dus eigenlijk in hetzelfde pand, maar dat is van vuren, is dat jans moeilijk te zien. Daar zit een creatief centrum voor groei, ontwikkeling en bewustzijn. Aha. Nou, en wat is dat precies? Want dat is natuurlijk wel... Nou, kijk, dat doen vooral... Antiek kan zich geen een vuur stellen, maar jet vuur stellen, maar wat is... Nou, ik doe eigenlijk coaching vanuit dans en beweging. Er werd ook yoga gegeven, yin yoga. En ja, hoe moet ze dat zo omschrijven? Ja, probeer eens. Ja. Ik geef burlesque-lessen. Dus eigenlijk alles wat in de creatieve vorm helpt om lui weer terug in hun kracht te zetten. Ja. Mentaal en fysiek werken aan ding welzijn. Heerlijk, lief me dat. Toch? Ja. Voor mannen en vrouwen? Voor mannen en vrouwen. Voornamelijk vrouwen komen er, maar er zijn nog manslui. Ja. En dat gecombineerd met antiek? Precies. Met retro en vintage en... Het zijn eigenlijk twee losse onderdelen, maar het valt wel allemaal onder Puur Lydia. Dus het vuurste gedeelte is echt een winkeltje. En als ze door de winkel heen loopt, kunnen ze een enorme grote danszaal met een klein theatertje, wat ik daar ook nog ga gemaakt. Voorstellingen te doen voor vrouwen die zichzelf echt willen bevrijden van al dat wat hun tegenhult om volledig te stralen in het leven. Heerlijk. Geweldig initiatief. Ja. En het Peggy dan, wat deed dat aan de Uggerstraat? Ja, ik doe Jans het anders weer, Lydia. Ja. Ik verkoop dameskleier. Ja. En kinderkleier en accessoires. Ik verkoop daarbij ook sieraden, Milano sieraden. En mijn winkel is Eve. En, Eve moet ze uitspreken. Eve, ja. En ja, dat is een Jans gezellige winkel. En hoe komt haar naam vandaan dan? Van mijn dochter. Aha, ja. Oké. Ja, dat heet Evie. Ja, en sinds kort ben ik ook in de winkel nog begonnen in Sittard. Vanaf oktober. Ook hetzelfde, concept. Ja, natuurlijk. Ja, precies. En dat bevalt je ook. Ja, dus enige modezaak. Ja, modezaak, ja. Dat is echt heel wat anders. Ja. Ja, past wel bij je, precies. Dat je het vrouwelijk ook Jans vanzelf vertrouwen, hè, om zich schoon te kleien.
Ja, en dat wat die doen, dat had ook alles met Ja, dus zelfvertrouwen dat te had maken. maar gemeenschappelijk had natuurlijk ook dat de ondernemers zit. Ja, En ik zie waarin het niet makkelijk is om te ondernemen. dat klopt. Ja. En wie jedigt dat af? Wie beveldigt dat? Ja, het bevel dus eigenlijk Jood. Het is alleen, ja, kijk, zo wie vroeger is het niet meer. Hoor. Nee. Vroeger mag het in de winkel op en de lui komen vanzelf, laat ik het even zo zeggen. Dat is niet meer. Dan moet ze nu echt via social media te bereiken, zie je. Ook bij de jeugd, waar mensen de jeugd wel bereiken, is het allianz via social media. Ja, en dat is een stukje service. Dus dat die klanten ook op die gemak moeten stellen. Ja, dus er moet een meerwaarde hebben dan de webshops. Dan moet ze onderscheiden. Ja. Dan moet ze ook onderscheiden op de manier wie ze de klanten ja, een joodje veel leert krijgen in die winkel. Dat is heel belangrijk tegenwoordig. Ja. En wie deed ze dat? Nou, ik doe dat door eerlijk te zeggen tegen de lui. Ik vind het heel belangrijk dat je bij mij Jan zeg bovenaan. Dat ze eerlijk bent tegen de klanten. Kijk, jij dingen wel verkopen. Dus het is zo, want lui, je aanhanden, ik ga zo jet van, ja, nou, ik vind het toch niet zo jood zitten. Ja. Daar ben ik toch eerlijk in. Ja. Kijk, want de klant kunt wel terug. En dat is het allerbelangrijkste. Ja. Natuurlijk. Nou ja, niet zomaar ondernemers, maar ook nog ondernemers in Kerkrade-West. En is dat nog iets speciaals? Is dat engagement in het centrum? Ja, vooral niet in het centrum. Nee, Dus maar we vingen het, wat ik persoonlijk, en ik weet niet of het Peggy, dat had het natuurlijk ook. 100%. Ik vind het gewoon heel erg gezellig in Kerkrade-West. Het is allemaal compact, er zijn best wel veel winkels. Het is jammer dat er net van leegstand is. Ja. Het is meer nog naar boven het zou, niet zozeer waar vuur zitten. Ja, ik vind het heel gezellig en vooral wanneer de zon schijnt. Het Peggy had boesen, leuke plantjes door, een bankje, dat ziet gezellig uit. Vuur zitten vaak boesen in de zon. Er komen immer een beetje dezelfde lui wat er wonen, die komen langs en doen maar ze praatje en het is gewoon leuk. Dus ik vind het gezellig hoor. Ja. En ook nog een winkeliersvereniging opgericht, enig warm. Ja, opnieuw opgericht. Ja. Eigenlijk in de Noordercorona of gaat aan het einde is dat ontstaan. Omdat voor Jans hier wonen dat er waarom dingen georganiseerd worden. Ja, ik ben beginnend ondernemer en ik was niet wie de dingen eigenlijk werken. Dus ik ben door zo ingerold. Ik vond het leuk om dingen te organiseren en het winkelgebied aantrekkelijk te maken. Ja, dan worden die ondernemersvereniging die al eigenlijk niet meer zo actief was. En dan zijn het ja, die hadden opnieuw opgericht. Opnieuw leven in je blok. En wat is dan bijvoorbeeld, wat is dan nu de eerstvolgende activiteit? Nou, de eerstvolgende activiteit werd de Pinksterbraderie. Tweede Pinksterdag, 20 mei. De hand van verschillende bandjes die treden erop. En vooral nog van zelf mijn eigen winkel hier een modeshow van 1 tot 2 uur. Dat deed het Lydia Ochter burlesque dans laten zien. En dans. En dat is, braderie is allemaal heel goed bezocht bij ons. En we hopen dat we jullie komen, dat het schoon weer werd. Dat vooral ook. Ja, dat is heel belangrijk, ja. De zon moet schijnen. Ja. En vooral als ondernemersvereniging vinden we het wel heel erg leuk om allerlei activiteiten door nog om hen te doen. Want de Pinksterbraderie is natuurlijk niet wat vuur organiseren, wat al bestond. Maar vuur hebben wel de invulling om het leuk te maken. Dus wat voor hand inderdaad nu vanuit het Flexiforum Jeleuwig was. Maar voor een poppodium met allerlei beginnende bandjes. En die hand door een open podium. Ja, die precies. Zo combineert zo met met het angers. Ja, hartstikke goed. Ja. Nog meer gezelligheid. Ja. Ja. Nou, heel veel succes hoor. En met ondernemen in de Uggerstraat. Ik vergeet het niet meer nu. Uggerstraat, ja. Maar dat is de winkeliersvereniging Carbonplein, Uggerstraat. Ja. Nou, veel succes dat hij wordt bedankt voor het leuke gesprek. En aan de lui die aan de beeldschermen zitten, moeten we alleen maar zeggen, je toons kijken, zo vlot wie mogelijk. Absoluut. Liefste, ja. Met de braderie, maar dat kan nog veel eerder. Ja. Dank jullie wel. Ja, dank je wel. Ja, ook bedankt. That Arizona sky, burn it in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, that Californian gold.
found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets running around. We don't know how to rhyme, but damn, we tried. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. Dames en heren, Emma Sophie. Dankjewel, schat. Welkom. Dankjewel. Bij mij gaat er dus Guido Dieteren, maestro. En de maestro dus. We kennen dat zeggen, maestro en de European Pop Orchestra. En voor hun alles huren van de Guido over zijn nieuw zomerconcert natuurlijk in Kerk op de Maat. Ja. Maar ook natuurlijk van alle andere activiteiten die op zijn overvolle agenda steunt. Van hem natuurlijk en van zijn vrouw, het Wendy, maar ook van de kinderen inmiddels al. Want het is al een hele familie geworden. Dus is Guido en family en de European Pop Orchestra. Zo gaat dat. Guido, wat werd dat in de zomer een keer? Kunnen ze altijd het tipje van een sluier oplichten? Ja, zeker ver. Bij de spektakel, eerste klas. Natuurlijk komen er heel veel camera's komen er weer bij. Of op de vrijdag immer besloten Duits en Engels deunt. En die Engelse variant is voor ons heel belangrijk, omdat het over de hele wereld weer doet gezonden. Ja. En daar werden ook de close shots van het orkest gemaakt. Dan komen ze met die camera's tot bij de viool of tot bij de fluit, nummer A.
En op de Samstig, ja, dan durven we een goed programma met gastartiesten. Ja, eigenlijk van 8 uur het 's avonds tot 12 uur het 's nachts. Programma, VIP-arrangementen bij de horeca, waar de lui lekker kunnen eten. Wat gelukkig supergoed loopt. Ja, en doorlopend televisie. Hè? Dus dan nemen we dan op. Want wat de lui soms niet weten, we werden natuurlijk op L1 en Omroep Max uitgezonden. Maar het ging nu ook naar Australië of naar Amerika op de televisie. En dan moet de maat En dan het ganse programma weer. Ja, het ganse programma. Er werden stukken gesneden. En dan gaat het dan de ganse wel duver. En dat is heel chic. Ja. Ja, dat is echt wereldklankstad. Weet je wel. We proberen ook de wereldklankstad te vertegenwoordigen. En eigenlijk proberen we de concertmaat te toveren tot een Italiaanse arena, om het zo maar te zeggen. Want jullie ooit in Verona geweest zijn en die belevenis van lekker eten, een glaasje drinken en schön muziek en spaas met elkaar. Ja, maar dat op zo hoogwaardig muzikale manier uitgevoerd. We proberen het zo goed mogelijk te doen. Dat gebeurt er. Ja. En natuurlijk zal dat in de slager zal een kerk ook nooit ontbreken. Nee, natuurlijk niet. Want dan krijg je al gaat huren. Als je een slager speelt, dan had je geen concertenkerk. Dan moet ze nu van de steulen krijgen. Ja, daarom. Ja. En kan ze ook wel een beetje oplichten van de sluier? Nou, er gebeuren natuurlijk dingen, bijvoorbeeld, ik ben nu bezig te zetten, nu niks, maar met de Vorjak 9e symfonie, laatste deel, even een string knallen qua opening met gaat tot de Dutch tenors die langskomen. En een goede tenor die we nog aan het uitnodigen. Er zullen altijd muzikale verrassingen gebeuren. We zijn ook een kijken of er nog een paar toppers uit Limburg die wel internationaal maken, of die ook kunnen laten komen. En dan gaat het eigenlijk samen van Bach tot Avicii. Ja. Het gaat van Morricone tot Armin van Buuren. Ja. En dat proberen we. Het hele spectrum. Het hele spectrum. Wat de lui niet weten, vorig jaar komen lui uit 20 landen, komen de show bezoeken. Van nu werd dat lui VIP-arrangementen vanuit Ohio boeken. En dat ze zeggen, where's the Hilton in Kerkrade? Ja, dan voor dat? Nou, dat hadden we dan niet. Maar ja, dan moet dat er maar eens komen. Maar ja, het is wel leuk. En dan probeert ze lui ook te zeggen, luister, ga je zo, wenn ze langer blijft, is schön. Weet ze wel, het museumplein, gaan skiën, wenn ze van skiën hulst, gaan ze in Oorke kijken. Dus we proberen ze wel de lui ook breder te informeren. Ja. En dat is nu de volgende fase, want in de eerste editie komen lui uit het Holland of Limburg vooral. En nu komen zo 20 landen. Ja. Dus, en dat moesten dus ook wel anders faciliteren. Dus ze kunnen ze ook wel kaarten kopen? Ja, de kaarten zijn in het verkoop. En in de eerste dagen gaat al heel goed. Dus dat is goed en voor overwegen, maar dat beslist we pas in mei om de tweede dag te doen. Ja, ook dat schiet misschien nog dan te gebeuren. Ja, zeker. Maar dan wil ik dan wel wat anders invullen voor de lui. Weet je wel, dus muzikaal. Dus dat betekent wel toch met orkest 2 programma's. Oh, dan kan ze nog 2 keer komen daar. Ja, dan kan ze nog 2 keer komen. Het is een ander programma, of gedeeltelijk ander programma. En dat is Kerkrade, maar vooral natuurlijk voor u. Alle nieuwe lezen in de kranten over de internationale plannen. Wie ziet dat eruit? Ja, eerlijk God, we zijn in Amerika geweest in januari. En dat is even uitgeroepen de best show of the season. Of eigenlijk voor mij wordt een try-out. Dat betekent dat van december terug kunt. En dat houdt dat concreet in dat we nu bijvoorbeeld in Californië weer 2 of 3 shows gaan doen. En nu bezig zijn met Houston en Detroit. Dat ligt in de ganse Angersie. Ja. En we zijn elkaar ooit in de vlieger in Chicago tegengekomen. Een vliegveld. 2014, wie voor de soort. Ik kan herinneren. Ja, toen waren we nog jong. Ja. En, maar ja, dus Amerika gaan verspelen. Er komen heel veel tv-uitzendingen op televisie. Eigenlijk zijn voor de specials komen binnen nu en een bepaalde tijd op 6 continenten op televisie. Die komen de 12 tot 18 maanden. Alleen, dat is, verdunt het allemaal zelf vanuit Kerkrade. Verdunt ook de Dutch tenors, durven ook co-productie wereldwijd managen. Mijn vrouw die gaat ook succesvol, die krijgt aanvragen in Dubai of Egypte, weet je wel, Wendy. En dan als ze van ons, ze zijn de poeten zijn ze net, maar Kerkrade Wales, de jong meisjes, de jong meisjes, die beginnen ook al aan de werk te timmeren, vooral het oudste. Dus dat gaat naar de talentenopleidingen Venlo, naar de middelbare school. Dus niet naar Martin Boeber, maar wel naar Venlo. Een ander talentenopleiding. Ja, ander talentenopleiding. En die kinderen vinden het ook echt leuk. Ja, super. Ja, dat is natuurlijk een beetje een open vraag, een open deur. Maar vooral het oudste, dat had de zangtalent van Wendy. Ja. Het jongste, dat is allemaal met visagie bezig, filmpjes, TikTokjes, dat soort dingen. Ik weet niet wat dat gaat doen. En du bent natuurlijk een violist. Ja. Dingen pap, een hornist. Ja, 5 hoofdvakken houden gedaan. En nog een paar hoofdvakken. Precies, en die kinderen zijn die ook samen op instrumentaal
tegenbiedt. Ja, ze had een paar jaar les gehad van Marielle Freins, piano. En dat doen ze niet onverdienstelijk, maar ze worden best wel voel, moet ik zeggen. Moesten immer achter de veren aan zitten. Dat is zitten. natuurlijk niks abnormaals. Nee, ik word ook als kind. Ik word meer in het voetballen wie violen spelen wordt. Maar ik leerde dus voor een MS4. MS4 gaat echt super groot. Ik zei in chat, er zijn 10.000 kindjes in de wereld met talent. En het had absoluut gehuur en zo. Maar ik zei, dan moest je niks doen. Dan moest ook die eigen nummer een niche zoeken. Een niche? Ja, anders kind ze wel in de musical of in de opera of popzangeres werden. Maar als ze hele leven blies coveren, ja, dan moest toch die eigen identiteit kunnen geven. Ja. Dus dat probeer ze mee te geven. En dan, ze komen nu een beetje in de prepuberteit. Is het, ach papa, jij te goed. Ja, weet ze wel. Dan is het niet meer zo cool. Ja, maar dan huur ik de woord van mijn pap. Maar dan zag Guido spelen piano. Weet je wel, ik moest piano spelen van mijn pap. En terwijl ik viool veel leuker vond. Maar ik componeer nu van achter de piano. Ja, dus had wel gelijk gehad. Dus het is de best of two worlds. Ja, dan moest akkoorden kunnen spelen. Ja. Dus hoeft niet Wibi Soriadi te zien of lang. Nee. Maar dan moest gewoon weten wat ze deed en dan moest je muziek kunnen analyseren en veulen. Ja. En dan moest je een verhaal overbrengen. Weet je wel, de beste artiesten ter wereld zijn niet artiesten die vlekkeloos spelen, maar die met hun hart het publiek weten te raken. Ja, en dat deed ze. Ja, dat proberen we. Op de maat in augustus. Ja, misschien wel 2 maal. Ja, zeker. En voor de rest over de Janse wereld. Ja, en ik hoop dat de lui gewoon ook weten, voor zijn normaal lui, die met ons passie werken, we zijn stolz op de regio. Ik had het ook in de krant benadrukt. Het is nu 50 jaar dat de mijnen sleten. Dus toch een verorgaan met toe, het speciaals. Maar mijn uvergoed opa wordt dirigent van het Emma Orkest 25 jaar. Mijn opa werkt in de mijn, de opa van Wendy werkt in de mijn. Ja, dus we zijn gewoon nu die uit deze Limburgse klei omhoog komen. Ja, blijft dat vooral zo horen. Ja, zeker. Maar dat lu weet dat we immer benaderbaar zijn. Nou, had het goed, Lu. Ja. Wel door Guido benaderen. Help me zomaar zeggen, dan moet er in uw salomaat komen. En voor de rest kan er hem, vooral op televisie zie je, wereldwijd. Leuk om dat zij wordt. Ja, Guido, heel veel succes de komende maanden. Dank je. Voor de familie en voor het orkest en voor alle neu. En dan zien we die wel eens wel. Zeker. Ja, kom vooral kijken zo. Ja, dat is zeker. Ja, dank je wel voor het leuke gesprek. Geer gedaan. We zitten wel aangekomen bij de evenementenkalender voor de maand mei en daar staat maar enig bomvol activiteiten in Kirchhoff. We beginnen met het Urban Pulse programma. Dat is het voor de jeugd. De janse meivakantie op verschillende plaatsen in Kirchhoff. We gaan in Pinkster Braderie in de Uggerstraat, Carbonstraat, mondig door 20 mei. Dat is de tweede Pinksterdag om 11 uur. We gaan Koopzondag en dat is de 20 mei, ook Pinkstermondig in Kirchhoff Centrum. En dat staat al nu in het zegen van Mediterraans Kirchhoff. Voetstok, dat is een foodtruck festival in het Stadspark van vrijdag de 24 tot en met de 26 mei. 50 jaar socio-project, een goed evenement in Egelser feestweekend, zeg maar, rondom het socio-project. 24 tot en met 26 mei. Dat is het wel wat ik voor opneem. Er kan de totaaloverzicht zien op www.beleefkerkrade.nl/agenda. En huur er uw evenement niet erbij. Los het dus rustig wissen op beleef@kerkrade.nl. Dat wordt de evenementenkalender van de maand mei. Een volle dus aan vernoen, en dat is nog nodig aan voor een over de veiligheid in Kirchhoff. Een belangrijk item natuurlijk, want iedereen wil zich in zijn eigen wijk, in zijn eigen straat veilig voelen. En daarom zitten ze, we gaan dus deze 3 gasten, ik ga ze even opnemen van wij uiteraard de mevrouw Birgit Jansen, wijkpreventieteam Kerkrade West. John Engelen, gebiedsregisseur. Ja. En verhandler Boa van Dienster Wijk Boa. Klopt, had ik het zo juist? Dat klopt. En dan in de Kirchhoff Noord. Dat klopt ook. Dat klopt ook. Nou, ik denk niet dat het probleem is om de volgende minuut vol te kallen met 3 gasten. Voor jullie hadden voor de veiligheid. John, wat is een gebiedsregisseur? Vroeger over wijkmanagers en dat is de afgelopen jaren herschreven naar een soort gebiedsregisseur. Ja. Zoals de naam het al zegt, je regisseert
alles wat in de wijk plaatsvindt. Ja. En dan moet ons hier als een soort verbinder tussen de organisaties, de gemeente Kerkrade en externe organisaties, maar vooral ook door de schakel tussen de inwoners en de gemeente. Ja, ja. En daar kun je al meteen op een traject, want ze inwoners noemt, ja, daarnaast zijn inwoners betrokken bij organisaties, onder andere het wijkpreventieteam. Ja, en du bent een gemeenteambtenaar? Gemeenteambtenaar en ik werk voor de wijk Kerkrade Noord. En wat is Kerkrade Noord? Want ik weet niet of alle luien wisten geografisch en is, maar... Ja, dat is Egelser vanaf het Sevemethoes, de Lindenlaan, tot aan het Wouwbacherveld, tot aan de grens van Landgraaf. Dat is het ganse gedeelte. Dat is Kerkrade Noord. Ja. Kerkrade West, daar voor alle idee van. Ja, het is groot. Ja. Er valt dan ter Winselen, de Gracht, Kaalheide, Spekkelheide, de Heilus. Dat is heel ruim. En ja, dat werd dan opgedeeld. Ja. We als leden, we delen ons op en dan kunnen we erbij gaan. Ja, want het wijkpreventieteam. Is dat vrijwilligerswerk of is dat ook een dienst van de gemeente? Of, Nee. Het wijkpreventieteam bestaat eigenlijk uit een groep vrijwillige buurtbewoners. Ja. En we kijken dan samen naar de veiligheid, naar de leefbaarheid. Waar hebben de bewoners behoefte aan? Ja. Ja, dat kan de jeugd betreffen, het kan aber ook ouderen betreffen, eigenlijk de hele buurt. Maar de bedoeling is eigenlijk om de buurt toch een beetje samen te creëren, veiligheid creëren. Ja. En dat doen we dan samen met 5 partners, onder andere is dat de gemeente, ja, natuurlijk. De handhaving, politie, wooncoöperatie, Heemwonen. Maar ook jongerenwerk, de jongerenambulanten van Impuls. Ja. Daar kunnen we contact opnemen zodra we iets contacteren. Ja. En neem eens een voorbeeld van wat er dan zo doet door de dag. Dan. Wat kunnen ze dan tegen? We lopen hoofdzakelijk alleen maar 's avonds door de wijk. Ja. Dus we hebben een vaste plaats waar we samenkomen. Dan bespreken we, nou, wat zijn de punten? Handwerk het binnengekregen, aanmeldingen. Ja. Die gaan van hoor, die bespreken we. Dan werden we opgedeeld. En we lopen de wijk in. Eén groep die gaat ter Winselen op, de andere groep die gaat over Jans West. En en dan gaan we kijken, wat kunnen we betekenen. Ja, en mensen doen zo'n melding als krijgen, hoe heet dat dan over, bijvoorbeeld? Dat kan van alles hier, heel ruim. Bijvoorbeeld kapotte stoeptegelen of defecte verlichtingen. Daar gebruiken we ook vaak de Buiten Beter app. Dat is een hele mooie app. Die is weer gekoppeld aan de gemeente. We kunnen nu dingen melden, signaleren. Ja. Dus hele korte lijntjes en snel handelen. Juist. Ja, goed, kijk, het is dan zo, op het moment dat zo'n melding binnenkomt, voor kunnen dat meteen zien over welk onderwerp dat gaat, kan er meteen schakelen met de vakafdeling en dan kan het meteen opgepakt worden. Het is natuurlijk afhankelijk van wat er is. Precies. Of wie vlot dat gehandeld kan worden. Ja. Maar het is natuurlijk voor u is het ontzettend prettig om te zien dat vlot je door werd. Ja, zie je door. Kijk, zo'n wijkpreventieteam zien vuur als de oren en de ogen in de wijk. Omdat vuur natuurlijk niet alles kennen zien en verzet niet immer een verhaal. Maar ze werken, ze lopen meestal in Grunde in de avonduren in de week. En dan zien ze natuurlijk ook dingen die vuur niet direct dagelijks kunnen opmerken. Uiteraard. En dan moet ze natuurlijk snel kunnen schakelen met elkaar. En dat zijn ook de goede voordelen die we dan kunnen door goed samen te werken met elkaar. Ja, en de wijk gruit ervan natuurlijk. Precies. Ja. En dan komen we natuurlijk bij ook je minder prettige dingen dan stoeptegels, om het zo maar ze nemen. Dan kunnen ze de richting van overtreding, van strafbare feiten, van dingen die misgunnen. En dan kun je toch buitengewoon opsporingsambtenaar om de hoek kijken als een verlengstuk van de politie, moet ik het zo zien of niet? Nee. Wat zal? Nee, we zijn als handhaving gezien zijn we gewoon een onderdeel van de gemeente. Ja. En we vullen elkaar aan. Dat is politie en handhaving. Ja. We zijn echt voor de overlast in de openbare ruimte. We zijn alleen voor de openbare ruimte, niet achter de gesloten deuren, om het zo maar te zeggen. Niet achter niet in de woningen, ja, precies. Ja. Okay. En
Ja goed, veel zijn dus voornamelijk voor leefbaarheid en de kleine overlast, kleine ergernissen die dat met zich meebrengt. Ja. Onder andere de overtreding uit de algemene plaatselijke verordening. Dus de wetgeving wordt eigenlijk door de gemeenteraad werd vastgesteld. En zo proberen we inderdaad samen met politie te zorgen dat de leefbaarheid en veiligheid bevorderd wordt met elk hun eigen taak. Dus het is niet meer zoals vroeger dat politie gaat meer worden dan handhaving. We zijn nu echt op één lijn, alleen puur met een andere taakstelling. En zo moeten we elkaar aanvullen. Ja, precies. En samenwerken. Ja, dat is natuurlijk best indrukwekkend. Oes. Dank je. Ja, de Lu had die natuurlijk niet allemaal staande gezien, maar ik wel. Dus als van alles omhangen en handboeien. Nou ja, dus dat is ook wel eens het fout. Dat gaat helaas ook wel eens het fout, ja. Natuurlijk het sterkste wapen wat we hebben is de mond. We proberen alles met een gesprek op te lossen en dergelijke. Alleen, ja, veel zijn wel een soort van sluitstuk als handhaving zijnde. En er zijn regels en er zijn grenzen aan. En zeker is er een grijs gebied en dat proberen altijd te zorgen dat problemen opgelost werden. Maar soms zal er ook wel eens een goed gesprek gevoerd moeten worden, mogelijk ook wel een proces verbaal opgemaakt moeten worden. Ja. Maar ja, wat klein kan worden opgelost, daar werd het misschien niet goed zo. Hoor. Precies. En dat is wijkpreventie, dus dat betekent dat ze het in de kiem wel smoren, zeg maar. Wat ze doen vooral moet vooral met de Lu het gesprek houden. Ja. En ook uitleggen wat die rol is in deze. En de Lu ook zelf mede verantwoordelijk maken voor die dingen waar ze ook verantwoordelijk voor zijn. Want we vinden het als gemeente natuurlijk normaal dat vuur verantwoordelijk zijn voor alles. Maar uiteindelijk maakt ze de leefbaarheid, maakt ze zelf. Als inwoner ook, daar is ze een grote rol in. En daarnaast ook een rol om met te kijken van wie kan er voor de gemeente ook in helpen. En daarom is het toch goed dat voor Luhand, die in zo'n wijkpreventieteam metlopen en zien wat zich allemaal aanspeelt en het ook met de gemeente kunnen delen. Heel leuk om te horen. En nou ja, ik wens u heel veel succes in de functie. Hele belangrijke ogen en oren. Van de wijk. Ja, absoluut. We vier niet zonder kennen. Nee. Nou, zullen dat al heel worden en dat we dat eens kunnen huren en zien. En de Lu heeft natuurlijk ook. We houden het wijkpreventieteam. Birgit Jansen, de gebiedsregisseur, Son Engelen. En Kars Speakers als wijkboa. Dank jullie wel allemaal. Dank je wel. Socio. De zeitormt Erinnerung in Kullof. Mit Kumpelgeschichtens. Verdammt in de Neuzeit. Zeeg zich gekleurd in der Wink. Van West bis Ost. Van Noorden bis Süden. Verpakt in Blöck, zich te bieden. Heim te zien in het huis naar idee van der Laurens. Te overleven in immerwarm en Neuzeit. En je Blöck de kleur. Is stoot van herinnering. Te armen. Te samen. Te socio. Zie je deze stad? Een karakteristieke stad in het zuiden van het land, waar je van alles kunt beleven. Van de prijswinnende Gaia Zoo, tot de Leisure Dome, tot de botanische tuin. Met een rijke geschiedenis of juist Jans modern. Een plek met innovatieve projecten, wie Superlocal, Roldukerveld en tiny houses. Volle bedrijventerreinen en sfeervolle evenementen. Het thuis van de kerkradenaar. Iemand van niet zeuren, maar hard werken. Een tikkeltje eigenwijs, muzikaal en soms een beetje gek. Maar bovenal stoots op Kerkro. Zo vermarkten we Kerkrade niet alleen,
maar samen met onze 45.000 ambassadeurs. Maar waar komt die trots vandaan? Dat vragen we de inwoners zelf. Ik ben trots op Kerkrade vanwege zijn prachtige groene omgeving. Dat toont echt de kracht in de regio. Ook ik ben trots op Beleef Kerkrade, omdat de gemeente extra aandacht geeft voor gezondheid en vitaliteit in onze stad. Kerkrade is niet voor niets het schoonste op de wereld om te wonen, te werken, te recreëren. Natuurlijk, ik ben Kerkrader. Ook kunst en cultuur zijn een belangrijk onderdeel van Beleef Kerkrade in onze stad. Beleef Kerkrade verdient het om te winnen, omdat dit een stad is met best veel vooroordelen, maar heel consequent heeft de gemeente ervoor gekozen om te laten zien wat de stad wel te bieden heeft, wat de stad te beleven heeft. Beleef Kerkrade. De reden waarom Beleef Kerkrade de prijs moet winnen, is omdat ze mij en andere ondernemers altijd steunen. Beleef Kerkrade verdient dit omdat ze buiten de lijnen durven te kleuren en dat maakt mij heel trots als Kerkradenaar. En als ik Kerkrade heel kort moet omschrijven, dan is het cultureel en groen. Samen. Eenheid. Verrassend en veelzijdig. Chic. Muziek. Die trots, dat was lang niet vanzelfsprekend. Dag in, dag uit maken we de Kerkradenaar en de mensen verder buiten steeds trotser op deze bijzondere, karakteristieke stad, Kerkrade. We zitten vanmiddag, ja, dat hadden we natuurlijk allemaal gezien, in het Socio-project in Egerzer en niet voor niks. Want het Socio-project bestaat 50 jaar, jazeker. De 50ste verjaardag zien hij binnenkort, en dat is in het weekend van 24, 25, 26 mei, zien ze hij de Abraham in Egerzer. En bij wie gaan er dus 3 heren die alles te overwissen over het Socio-project, over de geschichte, over het feestweekend, over het gebouw zelf, namelijk Marcel Lichter. Voorzitter van het Socio-project, klopt dat? Stichtingsbestuur? Ja, voorhanden Jan Jonge van het Socio-project. Nou ja, ik denk wel, dat Nestor. Kan ik het zo zeggen of niet? Ja, dat kan het zo goed zeggen. In die richting jeder toch wel, denk ik. Ja. En voorhand Jo Kremers. Ook van het Socio-project penningmeester en Jan is... Ik word voorzitter tot en met 1 januari en ik ga het overgegeven naar 20 jaar. Precies, du wordt het en hij is het. Ja. Ja. En du bent het wandelende Socio-project. Ja, dat zagen anderen. Ik ga je hoe dat ze jeder schroef hij kent. Nou, niet dikker schroef, maar morgen wat erop kunnen. Ja, nou ja, dat is nog kleiner hoor. Ja, we hadden 50 jaar Socio-project. Wij kunnen je vertellen over wie dat hij is begonnen. Want wie is dat een stange, dat Socio-project? Ja. Waarom? Het Socio-project is ontstaan. We worden geconfronteerd met het slissen van de koelen. Ja. En de accommodaties in het Egerzer worden zeer beneden peil. In der zin dat we dus erg, de mijnschade worden er dus. En er wordt dus ook een ganse kentering in de ganse gemeenschap in verband met het slissen van de koelen. En daardoor worden dus de accommodaties worden dus zo slecht. Ik bedoel maar in een kleinere gymzaal voor toen in die tijd 4 kleuterscholen en 3 scholen in Egerzer. En zodoende maar dan word je gestut, dan worden klimrekken worden een bandje zat, vrouwen in de grote zaal bij de Bresser, maar dan worden een van de grootste accommodaties in Egerzer. Ja, daar stonden ook de Pearldreven en dan worden de koeldrongen komen, want de laatste jaren, de koel natuurlijk, zo kort mogelijk bij de schaten, er kon nog voetje gehoord, maar daardoor gewoon natuurlijk toch die mijnschade natuurlijk erg naar vuur komen in alle accommodaties die van Egerzer houden. En daarbij dus er wordt enorm veel schaar en enorm weinig accommodaties onderkomen eigenlijk. Ja, zo, en toen worden ideeën boven moeten hij... Moet hij gaan doen. En toen is dus de burgemeester en de pastoor, die had in eerste instantie door een aanzet voor je gegeven. En toen is er dus in feite een groepje gekomen en dat heet je de Doomgroep. En de Doomgroep, dat is genoemd worden naar het gebouw op de Doom Heerlen, want daar houdt Laurens Wiesero. Dat was een jong van Egerzer. Ja, dan mogen ze dus ook bedankt om hij in het project om zijn filosofie en zo te denken, bekijken en wie het zich ontwikkelen, wat han voor behoefte aan en zo doet. En dat is dus in de Doomgroep, is dat immer een beetje aangestuurd worden en dan zouden de Jans ook nu
van hoe het dorp is, door de steden, je kunnen goed inbrengen wat de behoeften van hun worden naar de toekomst zo in de situatie waar we toen mee worden. Ja, dat is zo is het begonnen. Zo is het begonnen. En nu is het de Sport- en Cultuurstichting Eigelshoven Socioproject. Ja, ja. Het is een stichting, wat? Het is een zelfstandige stichting. Een zelfstandig bedrijf enig geworden. Ja. Het is direct van de eerste dagen af een zelfstandig bedrijf geworden. Ja. En zijn dus in feite een zelfstandige stichting. Vandaar dat we een beetje een keer buiten beentje zijn. Ja. Want dat is namelijk zo dat al die andere accommodaties die zijn allemaal in het verlengde van het beleid van de gemeente. Ja, en hij is dus een stichtingsbestuur verantwoordelijk voor het functioneren van het project. En het sterke van het project is dat het bestuur is samengesteld uit de disciplines die in het gebouw zijn. Dus we zeggen, dit is een zelfstandige stichting en die beheert het namens... En zo werden die bestuursleden ook wel vervangen door uit dezelfde geledingen wel. Of niet in dezelfde geledingen, of dat kan in die tussentijd kunnen we natuurlijk ook andere dingen zien. Verschwinden ook verhaaien natuurlijk, ja. Dat is een beetje... En de penningmeester, is dat lastig in Hutsedaars? Lastig wil ik niet zeggen, maar ik ben er nu ongeveer 20 jaar. Zo? Ja, en sinds dat ik gepensioneerd ben, en ik koet er Jan al heel lang, we hadden samen scouting gedraaid vroeger. En toen ik gepensioneerd werd, had er Jan gezegd van, is dat niks voor dich? En dan ben ik erbij gesprongen. Maar in de loop der jaren is het toch wel ganz anders en toch wel ingewikkelder geworden. Ja. Met alle regelgeving en noem maar op. Het is echt is wel veel veranderd. Heel veel veranderd, ja. Maar goed. Ja. En nu een nieuwe voorzitter aan het roer. Ja, inderdaad. Per 1 januari heb ik het hamertje van Jan overgenomen. Precies. Verjonging in het bestuur. Ook onze secretaris is wat jonger. Ja. Een dame overigens, Carlijn. En, dat was ook nog een vraag van mij. Ik denk, zijn er ook nog vrouwen? Ja. Maar helaas kon ze er niet bij zijn, ze moest werken. En vooral doe ik binnen het gebouw van alles. De bibliotheek is niet meer de bibliotheek van vroeger. Het is niet alleen maar boeken verhuren, maar er zijn ook heel andere zaken waar je voor naar de bibliotheek gaat tegenwoordig. Ja, zeker. Er komen ook nieuwe sporten in de hal. Hè. Op dinsdag wordt nu sinds enkele weken pickleball gespeeld. Oh ja, wat is dat? Dat heb ik gelezen. Wat is dat? Ja, pickleball is ook zoals padel voor tennis, noem maar. Heb je pickleball op een badmintonveld, dus de badmintonclub die dat organiseert. Ik dacht dat wat met augurken te maken had. Ja, zoiets. Ja. Nee, het is een hele leuke sport. Dinsdagavond wordt dat hier gespeeld sinds enkele weken. Dus dat soort zaken, steeds meer en andere dingen. Ja, het is natuurlijk echt een heel bond palet aan activiteiten hier. Of het nu de carnaval is, of de harmonie, of het kerkkoor. Het zit allemaal hier. Het zit allemaal hier. We hebben ook hier een kegelhal waar zelfs de wereldkampioenschappen gehouden worden. Dus je kunt je voorstellen dat het een hele mooie, goede banen zijn. Ja. En je kunt het niet zo gek verzinnen, het zit hier wel. Ja. En nu hand voor feest. Ja, inderdaad. Wat jullie van doen, allemaal. Wat jullie van doen? Wat gaan we doen? Goed, van het begin af aan hadden we met het bestuur iets van, het SOS-project staat voor de gemeenschap. We zijn er ook voor de gemeenschap. Dus ook het hele feest moet voor de gemeenschap zijn. Dat betekent laagdrempeling, zodat iedereen kan komen. En het belangrijkste is dat we ook voor alle leeftijden iets maken, iets organiseren. En zodoende hebben we drie dagen, de vrijdag, zaterdag en zondag. Iedere dag is het voor een andere leeftijd. Zoals bijvoorbeeld de vrijdag is voor de senioren. We gaan dan 's middags kienen en qua jongen hier in de bistro. En in de avond hebben we Egelshoven zingt met. Dus dat betekent artiesten en zo van Eigelshoven. Ja, het is inderdaad het tieken zingen, maar met artiesten vanuit hier Eigelshoven en omgeving. En, allemaal uit het dorp. Precies. En iedereen doet mee, iedereen draagt zijn steentje bij. En het wordt een gezellige avond als ik het zo mag beluisteren. De zaterdag is voor de superhelden van Eigelshoven. Dat is dus voor de jeugd tot en met 15. Het zal niet hier plaatsvinden, maar bij de velden van LSC, de scouting en TCAE, de tennisclub. Omdat hier gewoon markt is dat gewoon praktisch niet te doen. Dus daar hebben we de hele middag voor de jeugd
van jong tot oud. We hebben schminken, we hebben... Dus tot en met 15 jaar. Want boven 15 jaar die kan het zondags met de zeskamp mee doen. En we hadden dus op de jeugddag ook categorieën gemaakt. Dus eigenlijk iedere leeftijdsgroep kunt er eerste aanbod. Daar is het georganiseerd voor. We hadden dus een x-aantal spelen. Die lopen van het scoutinggebouw over de voetbalvelden van LHC naar de kantine. En daartussenin stonden een hele hoop attracties, spelen en noem maar op. Dat ze de jeugd zich door aan kunnen amuseren. Plus in het scoutinggebouw hadden we nog escape rooms gecreëerd, ook voor 3 categorieën. En dus zo. Dus het is eigenlijk voor Giekeren en voor elke leeftijdsgroep is er te doen. En hopelijk dat we door in een leuke middag met veel jeugd kunnen en dan nog een slotdag. Ja, en de zondag is wat Johan zegt, de zeskamp. We beginnen dan eerst even om 10 uur met een heilige mis, dat is een nagedachtenis van de overleden beheerders en oude bestuursleden. En om 1:15 begint de warming-up, want om 1 uur begint de zeskamp. En daarmee zijn al heel veel inschrijvingen voor teams, dus allemaal vanuit de verenigingen. Ja, op die manier. Dat is ook voor volwassenen weer. Ja, dat is meer vanaf 16 jaar en ouder inderdaad. Dus dan gaan we 's middags hier vechten om de titel. Hij op de maat. Ja, hij op de maat. Ja, die zie. En ja, 's avonds wordt afgesloten met een groot feest met undercover. En ja, het wordt ook heel gezellig. Ja. Want het is natuurlijk ook het bijzondere van Egerse is ook wel de grote betrokkenheid nog. En de onderlinge verbondenheid. Precies. Dit kun je natuurlijk niet met 3 man organiseren. Dus de verenigingen in zover hebben ook gezegd dat wij willen helpen met organiseren. Dus iedere dag heeft ook zijn eigen commissie. Waarin leden zitten van allerlei verenigingen. En dat werkt super, moet ik zeggen. Dat is echt een goede samenwerking. Iedereen heeft zijn eigen idee natuurlijk met zo'n dag. En de invulling van zo'n avond of middag. Ja, dat is wel, mooi trots op zich. Dat soort verenigingen hebben, ja. Dus het motto worden van tevoren al van, voor en door Egelshovenaren. Dat wordt dus de eerste opzet waar we aan gedacht gaan. Ja, dat is toch wel vaak. We zijn natuurlijk wel eens vaker ook weer met dit programma. Ja. En dat is er immer wel een rode draad. Dat is dat het immer van, voor en door is. En het is wat de master zegt, het is laagdrempelig. Voor de vrijdagavond en de zondagavond moet ze entrykaarten kopen. Die kosten €4. Maar bij binnenkomst in de zaal krijg je ook nog 2 consumpties gratis. Dus het is enig gratis? Het is in feite wel. Eigenlijk is de entree inderdaad gratis. Je krijgt er ook consumptiebonnen voor en ze kosten hier inderdaad ook €2 de consumpties. Dus je wil daarmee ook nog wel een feestje. Interessante prijs. Ja. Dat is ik wens je een topweekend. En op naar de volgende 50 jaar. Ja, prima. En voor de rest over een paar weken veel spas. Dank je. Ja, fijn, dankjewel. Bedankt dat hij wordt alweer. Ja, bedankt voor de uitnodiging. Ja, je door. Ja. Ik ben Ties, een van de 2 admins van Kerkgoed Tropical, de memepage van Parkstad. Je bent nu begonnen zonder mij, hoor. Oh, sorry. Dat is niet de bedoeling, hè? Dat is niet de bedoeling. Zo, staat er bijna verkeerd uit. Ja, stel jezelf eens voor. Ik ben Jamie. Goedemiddag, type. En samen met deze hier doen wij Kerkgoed Tropical. Ja, in 2018 zijn we Kerkgoed Tropical begonnen. Eigenlijk in eerste instantie met een, puur uit verveling. En daarna zijn we memes gaan maken over de regio en over Kerkrade. En eigenlijk bouwen we iedere dag zoveel mogelijk zeik met een serieus randje. Ja, we zijn dus begonnen met humor erin in onze berichten te gooien. Om natuurlijk ook wat te bereiken. Je krijgt een hele andere doelgroep dan alle bedrijven en de gemeente zeker bereiken. Ja, Teep, je hebt het gewoon perfect gezegd. Kort en krachtig toch? We willen eigenlijk met Kerkgoed Tropical laten zien dat we meer zijn dan alleen een memepagina. Dus we gaan naar buiten, we organiseren pubquizzen, we organiseren feesten, we maken merchandise. En we willen ook heel graag andere instanties helpen die moeite hebben met het bereiken van de doelgroep die wij wel heel goed kunnen bereiken. Toch, Jamie? Ja, zeker waar. En op een gegeven moment kwam Jamie iemand tegen van de gemeente op Tinder.
En zo zijn we eigenlijk met de gemeente in aanraking gekomen. Wil je nog vertellen wie het was of niet? Nee, je mag het niet zeggen, het is discreet. Ja, je hebt het gezien de afgelopen jaar, eigenlijk afgelopen maand hebben we samen de White Jersey Party met de gemeente en de Rode Hal georganiseerd. Dat was top. Dat was knal 5. Echt wel top. Ik zeg een leuke avond, goede line-up, leuke mensen. Dank voor de gemeente om daar het vertrouwen in te geven natuurlijk. Ja. Want zonder hun konden wij dat ook niet. En dat zie je al in het resultaat wat het gebracht heeft op Tinder. Hè? Ja. Daarom, ik had nooit gedacht dat ik met iemand van de gemeente even zo'n matje. Adieu hoor jongens. In ieder programma had natuurlijk de traditionele rondleiding door over dan zoveel zijn, of zoveel natuurlijk niet, maar u social project nu zijn voor hij in het social project. Wat zijn voor? Ja, hij verzint hij in het dienstencentrum en dat is dus van Impuls. En ja. Dat is dus een afdeling waar een geweldige hoop activiteiten plaatsvinden. Ja, ouderenwerk, jongerenwerk, keuken. Waar cursussen worden gehouden en doen ze er niet dingen meer. Maar dat is dan ook zo, yoga en children en al die activiteiten die gecoördineerd werden via Impuls, die vingen hij in deze ruimte plaats. Ja. En dan moet ik eerlijk zeggen, dat is dus een ruimte die dus zeer goed benut werd en waar we dus op het moment zagen van... Het werd dikwijls keer aangepast aan de nieuwe eisen van wat de vrijwilligers zelf allemaal willen en kennen. Ja, natuurlijk. Ja, er is altijd een coördinatie met een projectgroep van Impuls. En daar werden we dus, daar stemmen we dan af en waar we kunnen ondersteunen. Ja, dus ja. Ja. En die hand heen. Veel meer mogelijkheden om een eigen activiteit te plaatsen. Ja. En de heren zijn de biljart, die sturen van. Met biljarten moet ze maar stel zien. Ja. Op de televisie zie je dat weer dat je vloeistof. Ja. Wil je net weer kijken? Ja, daar komt van even weer kijken. Ja, dan valt zij van de verbazing in de anger door al die ruimtes die een beetje verstopt zijn, een beetje verborgen zijn, die ze niet meteen vanaf de weg ziet. En nu zijn van Jan, we zijn van jij. Je ziet het al hoor. Waar verzint hij op de kegelbaan? En wie is die kegelbaan ontstaan? Internationale kegelbaan. Internationale kegelbaan, want we zijn dus in de gelukkige omstandigheden dat voor de wereldkampioenschappen dus in augustus hij kunnen organiseren. En met de banen kent ze alleen maar, wenn ze dus internationaal voldeed aan de internationale eisen. En dat deed dus, want dan moest hij dus op veerbanen, moest hij links opzetten, afruimen, rechts opzetten. Ja. Dat zijn dat dingen, normen die dus net overal gerealiseerd kunnen worden. En hij kent het. Ja, en hij kent het. En waarom hebben dus hij een kegelbaan gebouwd, dat vind ik dus wel interessant om te vertellen. Ja. Het was namelijk zo, Egelser wordt toen in die tijd te klein voor een sporthal, maar we mochten wel in een sportzaal en in een gymzaal gaan. Wat hebben we toen gezegd? We hadden gezegd, we leggen dus de gymzaal iets hoger en de ruimte die hij hoger vrijkomt. Hebben we toen gezorgd naar activiteiten en er is toen het kegelen uit het vuur gekomen en nu zijn ze zich ermee begonnen. Ja, dat is een beetje slauw eigenlijk. En functioneel. Ja, een beetje functioneel en ik moet eerlijk zeggen, tot op heden maken we er alleen maar standaard. En had u ook een eigen keelclub? We hadden nog een eigen keelclub, ja. En die organiseren dat dan. En dat is dus internationaal. Het kegelen, het is namelijk zo, dat is 4 nog de Duitse kegelbanen, maar daar zijn Hollandse kegelbanen. En daar has dus natuurlijk bowlingballen en zo, maar zal maar zeggen. Maar het is namelijk zo op het andere sport wie bowling. Ja. En dan moet ik eerlijk zeggen, 4 hadden dus verwachten hij dus Brazilië, Duitsland, Engeland niet, Duitsland, België, Luxemburg, van hierom, die dus op die Duitse banen werpen. En die komen dus heen en daar vreugden we zeker hier op dat is plaatsvinden. Ja, en dat hult dan ook, dat onze club ook al een paar maal naar Brazilië is geweest. En doet u ook nu wel met, of niet? Doet u ook nu wel met? En die doen nu ook met, ja. In de Aarhus? In de Aarhus, ja, schon, ja.
Dus er is een tiekje bij en dan kan men zeggen, en ik moet eerlijk zeggen, het is een leuke activiteit en ja. We zijn stolz op dat we die banen hebben, want het kegel is dus een hele beetje teruggelopen. Ja, natuurlijk, dat is een beetje oezensterren. Ja. We zullen niet meer zoveel banen over kerk gaan. Zolang, nee, vroeger had het veel meer in de cafés, maar dat waren meestal één baan. En met één baan koos ze geen internationale wedstrijden door. Ja, en dat is dat. Ja, in Egerse. Ja. Voor jullie hier nog? Ja. Ja, dat socioproject, dat is pas hinger, kan ik voorstellen, een multifunctioneel, multidisciplinair hats van Egerse, waar enorm veel passeert. We zitten nu warm in een ruimte en Jan, we zitten nu in de ruilwinkel. In de ruilwinkel, en dat zult er zitten, dat is sommige zagen lui die een smalle beurs aan. Ja, die kan hij via een bepaald puntensysteem, kunnen ze dus ja, in feite tegen heel goedkope bijdragen. Ja, kunnen ze spulletjes houden? Kunnen ze spulletjes ruilen enzovoort. Dat is heel strak en goed georganiseerd met vrijwilligers enzovoort. En ja, dan komen spullen brengen. Ja. En dan kiezt dat spul een bepaald aantal punten. En wenn ze punten haast en de haast gaat anders als nu. En zie je dat ik eens had als bijvoorbeeld, dat kost 5 punten, dan kiezen we hoeveel punten hasten. En dan kan ze dat omruilen. Ja. En, of die verzamelen dat of vroeger dat bij. Ja, maar ook vooral ook lui die het niet zo breed hadden, die kende hij aan leuke, goedkope spulletjes komen voor dagelijks leven, de huisraad. Van Sean, Kleer, voorziende daar mee. En ook... En ook een tas koffie komen drinken. Dat neem ik op, dat schaf ik in ze door. Ja. Maar dat doen ze dan maar samen met de vrijwilligers die op dat moment zijn. Dat we dan zeggen van jongens, het is een beetje een gemoedelijke sfeer, een huishoudelijke sfeer. Want het is toch altijd een kleine drempel om naar zo'n winkel in te gaan enzovoorts. Maar, en het werd allemaal in leerverjaarden door vrijwilligers weer. Ja, het werd ook. Allemaal, ja. Enig 3 niks onder vrijwilligers, zou ik kunnen zeggen. Ja. Alleen dus wil ik het zo zeggen, maar dat is een algemene teneur in het totale verenigingsleven. Het is moeilijker om andere vrijwilligers te komen. Maar we maken dus in Egerse wel zeggen dat in Egerse toch altijd een groot potentieel nu nog bereid is voor een andere zich in te zetten. En misschien inspireert het waarom dit programma, we weten wel, of de een of andere denkt, ik breng spullen, of misschien kennen ze mij nog broegen. Ja. Voor je nog naar de bibliotheek? Ja, prima. Ja, dan kunnen we nog eens even kijken. Ja. Dan is het een semieren inleggen. Het is lang niet te zien wat allemaal in het Maar ja, we hadden wel een cameraman die overal nog gaat filmen. Oké, prima. Ja, goed. Kan allemaal goed? Ja, goed, fijn. Ja, want de hub in het Kerkhofcentrum, theater, bibliotheek, maar de hub had natuurlijk ook verschillende afsplitsingen in de stad. En onder andere hij waarom in het socioproject, we zouden zeggen, angst. Ja. Van de bibliotheek, Ja, het is namelijk zo, de bibliotheek had altijd een geweldige grote plaats ingenomen in de Eigelshovense gemeenschap. Ja. Vooral dus in de oude situatie wordt het zo dat de bibliotheek heel klein behuisd wordt. En zo in het oude klooster, wie dat klooster afgebrand is, moet er ook natuurlijk voor een andere accommodatie gezorgd worden. En we houden dus een paar zeer fanatieke vrijwilligers in toen in die tijd. De heer Haagmans en de heer Van de Kamp. En die hand zich dus in feite had hij zich de sloffen uitgelopen om de belangen van de bibliotheek te behartigen. En het prachtige van deze bibliotheek
belangrijk is dus, dat het net niet alleen wie vroeger wordt beuken oordelen. Nee. Het is namelijk zo dat er diverse activiteiten van hij ook met gestimuleerd werden. Filmpjes, voordrachten, leesclubs enzovoorts. Ja. En ook de technische ondersteuning in verband met moderne apparatuur. Die er niet met veilig werd, kan hij altijd bij de staf van de bibliotheek terecht, neutraal. Maar niet meer alleen maar voor het boek te lenen, zeggen ze. Ja, maar ook. Dan kan ze ook zetten bij de boog, dan kan ze kraan komen lezen. Alle andere activiteiten die wel alle samenhangen natuurlijk met lezen, met communicatie. Met... En ik hoor vanmorgen eens even, want we moeten natuurlijk toch een beetje voorbereidingen treffen, dat we een beetje netjes handhaven vooral. Maar ik zocht dus een ganse klas gingen uit de bibliotheek komen. Kijk, dat is een geweldige wisselwerking, ook met het onderwijs, zodat zie dus hij ook dat drempelvrees een beetje klikken en ook dat idee had, hij kan ik ook voor andere dingen naar binnen lopen. En dat vind ik dan natuurlijk toch wel erg. Dat is toch wichtig dat voor de kinderen ja, direct van het begin af. En horen. Ja. Want we merken toch allemaal met die moderne apparatuur, allemaal dat de kinderen te weinig lezen en te veel gebruik maken van die andere dingen. En wat dat betreft, de verruiming van hun eigen interesses, dat ze die op dit gebied en op dit plaatsje zich kunnen verruimen, kunnen oplopen. Ja, David, kunt natuurlijk tot slot aan deze uitzending hoe het socio-project in Egelser en voor hij daar Janse middag te gast. Dat is ontzettend veel vooruitje maar om hij dit programma te maken van danken. Iedereen, zeker de Jan hij als founding father van het socio-project. Hij was bij de geboorte, zeg maar. We hoffen dat u de uitzending gevalt. Het was al de 33ste, dat had ik het erbij nog gezegd volgens mij. En we zien u hier weer terug bij de 34ste aflevering alweer van Beleef Kerkgaard Televisie. Dat is al in de juni weer de tweede zelfs om Engelsmiddags zo bij en best iets ziet wensen we u een schön vruchtjaar in ons stad Kerkgaard. Amuseer dich, blijft je zong, zal ik maar zeggen. En we zien dich hier weer terug. Houd dich goed.